Ah, goeie. Mag ik die wel even storen? Waar ben je met waanden? Waar zijn jullie mee bezig? Snoeien. Alle bomen moeten gesnoeid worden voor de gemeente Leeuwarden. Dus we hebben nog wel een mooi ritje te gaan. Dus, nou ja, goed genoeg vanaf. Dus wij vervelen ons niet in ieder geval. Maar er komt net wel een mooi moment, want de hoogwerker die valt uit. Dus. Dat meen je niet. Ja, we hebben nou even mankementen, maar we moeten wachten op de monteur. Want wat is er gebeurd? Hij start niet meer. Hij wil alleen nog elektrisch. Ja, maar als je de hele middag elektrisch gaat rijden, dan is het ook zo gebeurd. Dus jouw maat die zit vast? Die komt nog wel beneden hoor, dat is geen enkel probleem. Maar ja, als je de hele middag op elektrisch moet rijden, dan ben je na een kwartier is dat ding op en dan wil je niet meer verder. Dus moeten we eventjes wachten. En hoe lang gaat dit nu duren, dit oponthoud? Het kan een kwartiertje duren, kan een uur duren. Ja, dat is even afwachten wanneer de monteur er is. Maar we hopen zo snel mogelijk dat we vanmiddag nog wat kunnen doen. We hebben nog wel een aantal bomen hier te gaan, dus om dan morgen weer terug te komen, dan is het ook weer zo jammer. Want waar komen jullie vandaan? Eelde. We komen uit Eelde. Tenminste zit het bedrijf gevestigd. En wij snoeien gewoon dan voor de hele gemeente Leeuwarden. Dus, we komen in alle dorpjes hier ook omheen. Zo zie je ook nog wat van Friesland in ieder geval. En op wie is het nu wachten? Wie moet jullie gaan helpen? Gjeltema. Daar huren wij de hoogwerkers van. En die stuurt de monteur dan. Dus, ja. Het zit hier in de buurt, maar ja, het is maar net de vraag of ze een monteur vrij hebben of niet. Hopen het wel. Zit je vast daarboven? Ja, doe het nog hoor. We kunnen elektrisch draaien nog gelukkig. Het staat pas echt vast als de accu leeg is, maar ik heb nog 97%, dus dat duurt nog wel even. Kunnen we nog even door gelukkig. Zakjes snoeien. Nou heren, succes! Hey, dank je. Hoi.